Je bent al op tier. Ja, mijn zoon die doet mij onder de wedstrijd. Dus moet inreden moet er op tier erbij wezen natuurlijk. En waar is jouw zoon? Rinse de Jong. Handbikeseren komt te doen, want iedereen kan fietsen. En dat wij gelijk kunnen handbiken is eigenlijk zo'n manier om te kunnen fietsen. Ik ben geboren met spina bifida, dus ook wel open ruggetje. Dus dat betekent dat mijn spieren, zenuwen in mijn rug en onderlichaam het dagelijks niet doen. Dus daarom niet kan lopen. Ja, het is prachtig mooi om te zien hoe vier er nou kalm is. Dat sporten dat brengt me heel veel zelfredzaamheid en zelfstandigheid. Ik train bijna 6 dagen in de week. Ja, dat komt erop aan. Ja, zeker. Ja? Maar we hebben ook een doel, de Paralympische Spelen uiteindelijk te halen. Ja, Rinse als lietse jongen, wie altijd al een jongen die wil wel heel vol en we kon nooit echt een leuke sport van hem vinden. En hadden we heel veel ontziekje was, maar je komt hier in de buurt waar je moet een post. En je wie net zo volle en uiteindelijk konden we met handbiken. Ik kon wat vinden wat ik graag wil. Het gaat gewoon heel snel, het is heel tactisch. En het is gewoon een heel mooi parcours. Zonder dat het heel technisch is en heel veel klinks, dus dan je stuit het heel veel. Nou, spannend en die ziet wedstrijd spannend. Ik hoop dat het heel goed doet. En dat er van niet kennen. Het ziet er heel goed uit naar deze wedstrijd. Dit wilde heel graag van. Dus dan hoop ik dat er gewoon een goede prestatie deel zet. Dat vind ik gewoon spannend. Dat er verder je maar goed komen. Ja, bijvoorbeeld Tijn naast me, dat is mijn concurrent en teamgenoot. Ja. Dus wij battelen straks wel, denk ik. Dus dat wordt wel leuk. Dit wordt een botsing? Nou, geen botsing, maar wel gewoon een goede battle. Hoppa! We zijn vertrokken.